van Arts & Skoitve. Leuk dat je kijkt. Ja, een opvolging van het eerste filmpje, het opstarten. Het is 2022, 9 mei. Vandaag een warme dag en ja, een paar weken geleden heb ik al een filmpje gemaakt met ja, de controle van de filters. Of de filters aan het werk waren, of het water al goed was. Nou, dat ging hartstikke goed. Dan konden we echt verschil zien tussen de verschillende torens. En vandaag ga ik de zuurstof meten. Dan zou je denken, ja, zuurstof meten als ik beluchting. Hè, je ziet hier vier beluchtingspunten. 6 grote beluchtingspunten. Er staat hier bijna 600 liter per minuut aan beluchting op. Dat moet allemaal goed zijn. Ja, dat zou je zeggen. Maar toch is het goed om te meten. Want als je mis zit, dan kunnen de vissen zich niet goed ontwikkelen. Hè? Dus als jij een lagere zuurstofgehalte in je vijver hebt, en dat is kan best nog een waarde zijn waarvan anderen zeggen dat je dat op een cursus leert of van wie dan ook hoort. Ja, ze kunnen tot 65% zuurstofgehalte in het water kunnen ze leven. Ja, dat is wel een verschil. Of dat je kan leven, of dat je goed kan groeien. Dat je het volledige uit de vis kan halen. Een hele goede huidkwaliteit kan behalen. En dat heeft heel veel te maken met zuurstof. Dus als de vis het makkelijk heeft, als hij makkelijk zijn eten verbrandt, want bij verbranding van voer, eten, moet je vuur hebben. Dat vuur, verbranding, dat heeft zuurstof nodig. Dus hoe makkelijker dat gaat, hoe makkelijker dat verbrand wordt. En dus hoe makkelijker opgenomen. Om het zo eventjes kort door de bocht aan te geven. Dus ik check regelmatig het zuurstofgehalte in mijn vijver. En natuurlijk is het zo dat als het warmer water is, deze vijver zal, ik ga hem straks precies meten, maar zal onder in de 20 graden zitten. Dan is er, dus warm water, dat kan minder goed zuurstof vasthouden of zuurstof oplossen. Dan zal er wat minder in zitten, maar dat moet nog steeds percentueel, moet het wel zo dicht mogelijk bij die, nou ja, in ieder geval 80, 85% en hoger liggen. En dan kan je natuurlijk straks ook wat tips en trucs geven waardoor je dat kan verhogen. Dus het moet het percentueel hoger zijn, dus hoog genoeg zijn. Nou, de vissen die gaan zo op het oog hartstikke goed, maar ik blijf dit dus regelmatig meten. En niet alleen zuurstof, maar ook de rest. Hè. Dus ga nou niet als je denkt van nou, mijn vijver is opgestart, visjes gaan lekker rond. De koffer of de digitale meter kan in de kast, want het is niet meer nodig. Blijf dat in de gaten houden. Want als jij aan de vissen gaat zien dat de waterkwaliteit niet goed is, dan ben je echt veel te laat. Vissen zullen in eerste instantie niet willen laten zien dat ze zich niet lekker voelen. En ze moeten het eigenlijk zelf niet eens in de gaten hebben dat het niet goed gaat. Dus het moet echt, bij kleine beetjes ga je al inspringen. Nou, ik heb ook de GoPro bij me, zodat we de display kunnen zien. Ik heb ook een knoop in mijn kabeltje. Die erin. Nou, de meter die gaat nu even, laat ik altijd even met de zuurstofmeter. Ga ik niet meteen, moet je altijd even de tijd gunnen. Ik heb hem dus gekalibreerd net 10 minuten geleden. Wil je nou ook dat kalibreren makkelijk kunnen doen zonder allerlei vloeistof en dat soort dingen, dan moet je even ook in het linkje kijken in de beschrijving van dit filmpje. Dan staat het calibratielinkje en dan laat ik je zien hoe heel simpel je de Milwaukee zuurstofmeter kan kalibreren zonder vloeistof en dingen zo gedaan. Hij is dus nu aan het meten. Ik moet hem eventjes, dat doe ik wel, even heen en weer halen. De vissen komen nieuwsgierig kijken wat er aan de hand is. Hij staat nu op. Ik zal hem eventjes weer aan en uitzetten. Oh. Deze link hoor jongens nooit op de randje van je vijver leggen. Jullie zien dat niet, maar ik heb mijn zuurstofmeter echt op de rand van de vijver.
Nou, de vijver is 8,1 en dat is in percentage 94%. 8,8. Ja, 94, 93%. Dus dat is natuurlijk een hele goede waarde. Ik zal zo direct dus de temperatuur checken. Maar percentueel is dat, rekent deze dat natuurlijk ook om. Hè? Dus 100% zou de volledige zuurstofopname kunnen zijn bij deze temperatuur. En nu 94% is echt super. Hij blijft op die 8,1 blijft hij nu staan. Nou, als het goed is, als het filter het werkt en ik ga dit meten, de uitstromen van de vijver, en dan moet ik daar minder zuurstof, lager dan die 8,1 uitkomen. Wat ik doe is, ik doe de uitstromer, draai ik omhoog, zodat het water eventjes, maar dat is maar 25 centimeter, zodat ik een volle massa water heb. Want anders kan ik het natuurlijk niet meten, want als ik dan half in het luchtledig, ja, dan gaat hij hele mooie waardes aangeven. Dat is juist het water wat eruit komt. En het is natuurlijk in 10 seconden, minder dan 10 seconden door die buis. Dus het is echt de waarde die uit het filter komt. Ik ga even klimmen. Blijf kijken. Zo, de uitstromer zit nu hoger, dus dan kan ik de zonde erin doen. Hij staat nog steeds op 8,1. Ja, dus nu kan ik hem er mooi in doen. En dan kunnen we meten wat er is. Ik zal de GoPro aandoen. Zo, die is nu aan. Let's go. Zo, nou hij staat hier omhoog, dus ik moet hem... Oh. Is nog lastig hoor. En hij moet natuurlijk echt verder in zitten. Hij moet niet half boven water zitten, want anders krijg je natuurlijk een hele gekke meting. Nou, hij was 8,1. In de vijver en hij zit hier op 8,0. Dat is een percentage van 82, 83, nee sorry, 92, oh. Hij gaat zelfs nog zakken. Dat is even gevallen. 7,9. 92%. Ja, 92%. 7,9. Dus hij was 8,1 en nu is hij dus 7,9. Dus je ziet echt een groot verschil tussen de vijver en deze bakkie shower. Ik zal kijken wat de trickle tower doet. Nou, ik heb hem hier in de bak, want ik kan de uitstromer niet meer draaien ervan, die zitten vastgekipt. Maar deze is nu 8 in plaats van 8,1. Dus er zit een groot, ook een verschil in. Ietsjes minder, deze is wat meer open, deze shower, misschien is dat het. Maar deze heeft dan 8,0. Maar ook deze werkt dus. Ik zal ondertussen
temperatuur meten. Oh, ik hoop dat je het kan zien, maar de GoPro die vindt het spannend. Maar hij is 21,6. 21,6. De temperatuur van de vijver is 21,6. Even concluderend. De vijver 8,1 milligram per liter. De Bakkie Shower 7,9 geeft hij terug. En de Trickle Tower 8,0. Dus alle twee zijn ze lager dan het zuurstofgehalte in de vijver. En dat is dus doordat de bacteriën die dat zuurstof verbruiken om de afvalstoffen om te zetten. En ja, ik heb er hier 4 draaien. Moet je je voorstellen dat je zelf een filter of een trickle en een ander biologisch filter, die geven dat dus zuurstofarmer terug. Dus je moet wel goed in je vijver blijven beluchten. Want je kan dus niet afhankelijk zijn van je. Dus je hoeft er niet te verwachten van je filter, van je filter zelf. Bij mij valt dat, zeg eventjes 40 centimeter nog naar beneden. Daar gebeurt natuurlijk wel wat met dat wateroppervlakte. Daar gebeurt wel wat qua zuurstofopname. Maar dat is natuurlijk, dat is niet nog eens een keer extra. Hè? Dus het is niet zo dat het filter al extra zuurstof geeft en dan nog eens een keertje dat vallen van het water. Dus let erop dat je goed belucht in je vijver. Ik meet hier 1 keer in de 14 dagen en zeker in het begin 1 keer in de week. En normaal gesproken 1 keer in de 14 dagen ga ik even snel een rondje met mijn zuurstofmeter. Als je nou verschillende bakken hebt en je wil geen kruisbesmetting hebben, dan kun je natuurlijk eventjes een beetje water uit de vijver pakken en meteen meten, meteen het zuurstofgehalte meten in die emmer. En dan kun je zo al je bakken af zonder dat je iedere keer je zonde hoeft te gaan desinfecteren. Want dat is natuurlijk lastig, want er zit een membraantje en dat moet je niet beschadigen. En dan moet je zeker niet met chemische stoffen in aanraking komen. Deze van Milwaukee, de zuurstofmeter, is ook bij kooihuis.nl te koop. En een meter we hebben gekozen voor om deze meter in de shop te doen. Stabiel, heel makkelijk te kalibreren en betaalbaar. En echt een extra voor je vijver. Nou, tot de volgende keer. Hoi.